Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl hebben over de energiemarkt en wat actuele zaken die er nu in de wereld actief zijn. En een van die dingen die opmerkelijk is, wij zien een enorme toename aan oorlogen in de wereld. Dit weekend zagen we ineens opleving van de oorlog in Syrië. Is niet helemaal een opleving, want die oorlog was al even gaande. Israël en Hezbollah waren natuurlijk een robbertje aan het vechten in Libanon. En dat leek de afgelopen week wat minder te gaan worden. En ze zouden mogelijk naar een bestand toe gaan. En dat deed president Sadat van Syrië besluiten om dan het laatste bolwerk van de opstandelingen in Noordwest-Syrië, om die dan maar vast aan te vallen. Want hij had een beetje het idee van, dan komen zo meteen de troepen vrij in het zuiden, hè, waar Israël bezig is. En dan kan ik dat laatste bolwerk kan ik dan eens even aanpakken. En hij begon die burgerdoelen daar en de militaire doelen daar te bombarderen met vliegtuigen. Wat is er gebeurd? Afgelopen weekend hebben die opstandelingen ineens een grote aanval uitgevoerd en hebben zowel de Syriërs als de Russen volkomen verrast. Zodanig dat ze in Aleppo een groot magazijn te pakken hebben gekregen, waarin onder andere 31 tanks, ja ze zijn geteld, te pakken hebben gekregen, maar ook heel veel munitie en dergelijke. Ze hebben ook vliegtuigen te pakken gekregen, dus ja, als ze nou nog piloten kunnen krijgen, dan kan het nog wat spannend worden in die oorlog. Maar ze hebben ook voor elkaar gekregen dat de Russen een luchtmachtbasis hebben verlaten. Want die waren bang dat ze onder de voet werden gelopen. Dus die hebben voor de zekerheid dan die luchtmachtbasis alvast verlaten. Dit betekent nogal wat. Mogelijk zelfs een coup d'état, een machtsovername in Damascus. Daar is wat onrust. Het is eventjes nu de vraag, is daar daadwerkelijk een staatsgreep bezig of niet? Maar ja, in Syrië dus nu heel veel onrust. En we zien op meerdere plekken, Georgië zien we nu, dat de vreedzame protesten tegen de verkiezingen, die gewoon vreselijk verkeerd zijn gelopen. Verkeerd in het geval dat er heel veel fraude is gepleegd. Die vreedzame protesten die werden keihard neergeslagen en er worden nu met molotovcocktails gegooid door de mensen die protesteren. En dit lijkt ook weer een staatsgreep te gaan worden in Georgië. Dus dat is nog wat, maar opvallend, en ja, dat zal Ronald mogelijk ook hebben gezien, geen gevolgen voor de energiemarkt tot op heden. Dat is heel gek, want normaal gesproken, als er ergens een conflict is, het eerste wat dan geraakt wordt, is eigenlijk energiegebeuren. Dat zien we vanuit dat gedeelte niet. Het enige waar dat wel het geval is in Kosovo, waar het ook weer mis is. Er is een aanslag gepleegd. Maar voor de rest zien we die energie dus in volle rust. Dus, Ronald, hebben wij een probleem. Want waar gaan we het over hebben? Ja, dan gaan we het hebben over energie. Hè. Dan kunnen we het hebben over even olie en aardgas, omdat dat toch de grote volumes zijn die met de boten van de continenten wisselen. Het is natuurlijk wel zo dat, ja, laten we zeggen, de spanningen wereldwijd aan het oplopen zijn. Dat is zeker zo. Wat eigenlijk het belangrijkste is, dat je kijkt van waar wordt nou de scheepvaart verstoord of de productie. Nou ja, Syrië, weet, dat is niet echt belangrijk voor, als we beginnen met olie, met die olieproductie. Er lopen daar wat pijpleidingen, maar goed, dat is dan tussen, dacht ik met name met Irak, wat olie daar exporteert om dan weer op een schip geladen te worden. Maar verder is eigenlijk het niet zo belangrijk. Het is veel belangrijker of Iran ergens achter zit, want dan uiteindelijk heb je kans dat er zeg maar tegenmaatregelen komen en Iran dan bij wijze van spreken, maar ook in de praktijk, wat we al gezien hebben is in een keertje, de straat van Hormuz kan worden afgesloten. Nou, dat leidt dan eigenlijk vaak tot die hogere olieprijs, omdat daar de zogenaamde war premium in zit. En wat je nu ziet is eigenlijk dat de gebieden waar het eigenlijk wat rustiger is geworden, dus in het Midden-Oosten, in Rusland horen we natuurlijk ook wel wat, maar eigenlijk is het daar natuurlijk ook een beetje een padstelling aan het worden. Dat de scheepvaart ja, zich heeft kunnen rerouten, zoals we dat mooi noemen. Dus die scheepvaartkosten zijn omhoog gegaan, omdat je nou eenmaal langere keten hebt om van de laadhaven naar de loshaven te gaan. Maar de kans dat er aangevallen wordt, die is eigenlijk klein. En dat geldt dan voor die Houthis ook eigenlijk de laatste paar maanden. Hebben we natuurlijk ook niet heel veel in die Rode Zee meer van die Houthis gehoord. Dus dat bepaalt eigenlijk
als eerste, zeg maar, die olieprijs aan de vervoerskant. Kijken we naar de productiekant, dan zien we dat er op dit ogenblik wat angst is dat er in het eerste kwartaal van 2025 een surplus komt aan olie. En dat is de reden dat eigenlijk op dit ogenblik je nauwelijks die olieprijs ziet bewegen. En het is maar de vraag waar OPEC zo meteen mee gaat komen. Hè. 5 december was er een vergadering gepland. Die is nu wat vertraagd. Nou, waarschijnlijk betekent dat er dus geen extra ruimte komt voor lidstaten om toch meer te mogen pompen. In andere woorden gezegd dat de huidige olieproductiebeperking gewoon op hetzelfde niveau blijft. En dat waarschijnlijk niet alleen maar voor januari. Ik denk minimaal het eerste kwartaal van 2025. Maar dat zou ook best veel langer kunnen worden. Zolang de olieconsumptie met name voor China tegenvalt. En laten we eerlijk ook zeggen, ja, de Europese economie doet ook helemaal niet goed. Dus daar is die consumptie ook wat minder. Ja, dan ziet het beeld er in het lang, zeg maar, gezien richting 2025 wat slechter uit. Waardoor die schermutselingen die jij zegt, die toenemende spanningen dan wel in Europa en in de rest van de wereld gewoon niet resulteren in een hoge olieprijs. Ja, vooral die OPEC-vergadering was opmerkelijk, want dat doen ze niet graag, zo'n vergadering uitstellen. Want dat maakt wel heel duidelijk dat er oneenigheid is. En die is er dus blijkbaar, want anders dan gaat gewoon zo'n vergadering door. Want zo'n vergadering is eigenlijk niet echt een vergadering. Het is meer het vastleggen van wat er al onderling is afgesproken in het diplomatieke gebeuren vooraf. En dan heb je die vergadering en dan is het nog een beetje de laatste dingetjes gladstrijken en dan kom je er wel. Maar daar hadden ze dus nu helemaal geen vertrouwen in. Dus de inzichten bij OPEC liggen heel ver uiteen. En dat heeft natuurlijk alles te maken met slechtere economie. De wil van sommigen om meer te produceren, om meer binnen te krijgen. En de gedachte van anderen die zeggen van ja, maar als we het nou beperken, dan kunnen we die olieprijs omhoog gooien. Ja, en dat wringt natuurlijk voor een land wat arm is. Die willen graag nu snel geld hebben. En er een land dat rijk is en de luxe heeft, die zegt van ja, laten we dat nou anders doen, want we hebben de ruimte. Dus ik ben daar heel benieuwd hoe dat gaat lopen. Nou zijn wij alle twee op 10 december hier in Best, hier bij mij op kantoor. En dan hebben we een presentatie. Waar ga jij het op 10 december over hebben, Ronald? Ja, nou eigenlijk de titel heet De energietransitie vertraagt. Het is laten we zeggen, een gevolg van de stijgende loonkosten, de stijgende vrachtkosten, de subsidiepotten die leeggaan bij overheden, omdat het natuurlijk geld, dat zie je ook in Nederland. En andere belangrijke zaken, moet ik zeggen, niet belangrijker dan het klimaat, maar woningnood, migratie. Je ziet overal eigenlijk dat extreem rechtse partijen winnen. Dat is dagelijks in het nieuws en het is allemaal onvrede natuurlijk. Van die burger, omdat niet de juiste zaken worden aangepakt. En die juiste zaken zijn zaken waar je direct last van hebt. En van het klimaat heb je in beperkte mate daar direct last van. Misschien wel Italië en Spanje, denk ik, als uitzonderingen daar. Maar voor de rest wil de burger daar niet te veel lastiggevallen worden. Die wilde echt de korte termijn problemen oplossen. Hoe moeilijk ze dan ook zijn. Hè. Dus wat dat betreft zien we dus dat die subsidies worden allemaal afgebouwd. Hè. We zien een vertraging in het elektrisch rijden optreden. We zien een vertraging in waterstoffabrieken optreden omdat die kostprijs te hoog is. En ook de transport, zeg maar de pijpleidingen die aangelegd moeten worden, is ook met 3-4 jaar vertragen richting Duitsland, richting Scandinavië. Dus dat gaat ook niet echt lekker. Kernenergie natuurlijk, ja, daar zijn we heel optimistisch over. Misschien herinner je dan nog die modular reactoren. Dat was helemaal de uitvinding. Kleine kernenergiecentrales en dan opschalen. Ja, ik heb pas geleden ook weer zo'n podcast geluisterd van mensen die er echt verstand van hebben. Dat wordt pas 2035 op zijn vroegst. Er zijn nog heel veel uitdagingen. En er is ook nog gewoon een kwestie van kostprijs. Zo goedkoop is het allemaal niet om dat even op te stapelen. Maar goed, het heeft allemaal wel potentie, maar het vertraagt gewoon. Daarnaast hebben we dan de windprojecten. Het probleem natuurlijk met windparken op dit ogenblik is, we krijgen steeds meer windparken. Dus je krijgt ook steeds meer tegelijkertijdige elektriciteitsproductie wanneer het hard waait. Dus je krijgt te veel aanbod op een bepaald aantal uren. Zo erg zelfs dat je dus negatieve prijzen krijgt. Dus je moet gaan betalen om je elektriciteit op het net te zetten. Dat maakt natuurlijk jouw business case voor nieuw te bouwen windparken veel slechter. Dus dat betekent ook weer dat er steeds meer wordt uitgesteld. Dus daar zit ook alweer een vertraging op. Dus eigenlijk zijn er nog maar een paar zaken die, denk ik, nog echt wel potentie hebben. En dat is zonne-energie voor die landen waar echt veel ruimte is. Vaak de zon schijnt.
En waar dan ook de kabels liggen om die elektriciteit te vervoeren. Dus met name denk ik aan datacenters in de oostkust van Amerika, dat dat goed gaat lopen. Ja, en dan kom ik toch weer bij mijn stokpaardje. Maar niet omdat het mijn stokpaardje is, maar je kan er gewoon niet omheen. Is dat aardgas dat gat moet gaan vullen. Net zo lang tot er batterijen zijn die elektriciteit langdurig kunnen opslaan. Of dat je waterstof kan gebruiken, dat ergens kan opslaan en later daar weer de energie uithalen. En dat laatste is ook heel erg duur. Het wordt allemaal veel te rooskleurig voorgespiegeld. Dus dan krijg je dus het spanningsveld dat politici natuurlijk altijd hebben, is je belooft iets in 2030. De praktijk, ja, dat is nou eenmaal weer barstig. Dat is eenmaal zo. Dus we moeten heel hard gaan inzetten. En dan komt eigenlijk op het derde punt waar ik denk dat geld in moet gaan zitten de komende jaren, is ondergrondse CO2-opslag. Want als we niet minder varen, vliegen en willen rijden, dan zal de uitstoot gewoon door blijven gaan. En dan moet je het afvangen of opvangen. Maar het is te vroeg om echt te kunnen praten van groene alternatieven van brandstoffen die betaalbaar zijn. Dus we gaan gewoon op weg naar een 2030 waar het echt lastig gaat worden om die klimaatdoelen te halen. En waar toch echt weer geld van de overheden richting die subsidies moet. Maar dan niet te veel naar waterstof en dat soort producten. Maar ik denk echt ondergrondse opslag. En de aardgas die komt er al aan. Alleen ja, die komt pas in 2027, 28. Dus we krijgen nog wel wat moeilijke jaren voor de Europese industrie. Er gloort wel wat hoop aan de horizon. Maar voor beleggers denk ik kunnen we beter focussen op de wat kortere termijn. Is 2027 wat mij betreft al ver genoeg. En je komt 10 december ook met een aantal aandelen. Ja, dan kom ik specifiek met aandelen die ik in ieder geval zou willen hebben in 2025, 26. Want ja, dat weet jij ook, Tom. Je moet aandelen gaan kopen wanneer niemand ze meer wil hebben. Van bedrijven die wel degelijk nu ook winst maken in moeilijke tijden. Dus we gaan niet gokken en dobbelen met $1 of $2 aandelen. Maar gewoon serieuze bedrijven. En die zullen echt die moeilijke tijden nu uit kunnen zingen. En die gaan dan straks mee op die momenten dat zeg maar besloten wordt dat er subsidies zijn of andere belastingmaatregelen of fossiele brandstoffen extra belast worden. Uiteindelijk moeten die prijzen concurrerend worden, anders gaat de burger of bedrijf niet om naar die groene alternatieve brandstof of energie. Ja, helemaal mee eens. Nou hoop ik dat die aandelen die jij noemt, dat die ook opties hebben. Want ik ga het dan diezelfde middag hebben over de combinatie aandelen en opties. Zodat je je portefeuille extra kan ondersteunen of beschermen met opties. Maar ik wil het met name gaan hebben hoe opties een extra rendement kunnen gaan opleveren voor de aandelenbelegger. Dus daar wil ik mij op concentreren. En dat zijn eigenlijk vrij eenvoudige manieren om dat te doen, eenvoudige optiestrategieën om dat voor elkaar te krijgen, waarbij je gewoon een stukje extra rendement hebt. Dus ik ga met jou eens even in overleg buiten dit gebeuren om te kijken of ik daar al direct de namen erbij kan vinden. Om dat dan extra interessant te maken. 10 december op beursbox.nl staat een artikel waarin je je kan opgeven voor die bijeenkomst. En het mooie is, je kan je opgeven, het is gratis, voor hier in Best om erbij te zijn. Je kan je ook opgeven om online aanwezig te zijn. Dan kan je van huis uit kijken. Het duurt van 2 tot 7 volgens mij. En dus het is een hele zit. Er zijn 4 mensen die komen spreken en mogelijk dat Evelien ook nog daarbij een stukje doet. Dus dat heel veelzijdig. Jij gaat over energie gebeuren, ik opties. Alois gaat over traden hebben. En dan hebben we nog een Wim Lievens die komt en die heeft een bepaalde ook tradingmethode die hij ontwikkeld heeft. Dus het is voor heel veel beleggers interessant, denk ik. En WH Selfinvest die organiseert het. En Beursbox die zal dat hosten. Ronald, dankjewel dat je er vandaag weer bij wilde zijn. Wij doen volgende week ook weer gewoon een bijeenkomst. En de 10e december dan zitten we met z'n tweeën hier in Best. Ja, helemaal goed, Tom. Ik zou zeggen tot de volgende week weer. En misschien zien we jullie dan in Best. Akkoord. Iedereen bedankt voor het kijken. Houdoe. Hoi hoi.